Yo kijkers, leuk dat jullie weer bij een nieuwe video. Ik doe vandaag een potje Blitz Survival Games, oftewel Survival Games, en ik doe vandaag een keertje Teams. Ik zit met hem en een team, It's C. Bishop, daar staat hij nu al. Ik ga voor de kit Armor 3, dus dat is op zich wel een goeie. En wat laten we doen? We kunnen twee dingen doen, we kunnen of naar het midden, of we gaan, hij mag ernaar. Hij gaat alleen ook naar het midden, dus laten we dat maar doen. Dan gaan we eens kijken of we hier kills kunnen scoren. Ik zit gewoon nog op beide in. En nou niet meer. Hier is mijn teammaat. Kom jongen, wij zijn echt een genoeg team, dat zie ik nou al. We moeten mensen pakken, want dit gaat niet worden anders. Kom achter me aan jongen, blijf nou hier. Hé, hier zit er een, dat is leuk. Goh, waarom steden jongen? Hoppa, twee kills, dat doe ik niet verkeerd. Ook al zei ik het zelf. In ieder geval full armor. Volgens mij was goud beter, maar dat weet ik niet zeker. Ik heb in ieder geval echt geen... Oh, ik heb een zwaardje. Dat is mooi. En hij had een beetje op mij afweten, dus... En dit gaan we echt duidelijk verliezen. Ik ben dood. Mijn teammaat leeft nog. Die had met pijl en boog. Is op zich niet verkeerd. Maar die is ook dood. Dat is dan jammer. Ik zie jullie zo terug bij het volgende potje. En we zitten weer in dezelfde map en deze game gaat eigenlijk vrijwel meteen starten. Ik was echt als laatste kwam ik erin, dus dat is mooi. En even kijken. Wat is mijn teammaat? Staat die? Oh, die staat naast me, dat is zeker mooi. Gaan we weer voor armor, want die hebben we nog niet. Die moeten we allemaal nog ontlokken. Dus ik zit met mijn teammaatje hier naast me gelukkig dan. Dat is in ieder geval altijd mooi als het teammaat in de buurt is. En dan laten we maar iets naar het midden toe gaan. Ik heb er in ieder geval zin in. Vind je deze video nou wel leuk? En natuurlijk altijd even op die like drukken. Nee. Hoeft natuurlijk niet, dat mag altijd. En dan ben ik weer de noob. Hier is mijn teammaat. Kom jongen. Wat? Kom. Vlucht. Loser. Mijn teammaat is nou al dood. Wat een naaiet. Ja, dit ga ik nooit halen. Ik ben ook dood. Kut team. Laten we nou iets voor mezelf gaan, denk ik. Ik zie jullie zo terug. En ik ga nou even lekker een solo potje doen, want dit was echt twee keer een ramp. Hier mag je gelukkig niet teamen meer. Het staat ook, teaming is not allowed on solo maps. Dus dat is op zich wel een verbetering. Alleen heb ik zoiets van, ja, is het te controleren? Niet echt, denk ik. Maar dat weet ik natuurlijk niet. We gaan natuurlijk voor de map armor. Want een zwaardje heb je 9 van de 10 keer vrij snel. En we gaan naar het midden en dan naduiken we ergens de berg op, ik weet nog niet. Ik ben zo slecht in het onthouden waar die kisten allemaal zitten. Dus ik ga altijd van links naar rechts, van links naar rechts. En ja, dat is niet altijd de beste tactiek, maar af en toe kan je niet anders. En we hebben een stenen zwaard en we hebben geen stenen zwaard. Net iemand was me voor. We hebben in ieder geval wel armor, dus dat is op zich niet heel slecht. Alleen, we hebben dus totaal geen wapen. Dat is nog wel eigenlijk een probleem, wat eigenlijk een probleem is, wat een heel groot probleem kan zijn. En kijk, dat zie je gelijk. Ik ga gelijk dood hier waarschijnlijk. De ene optie zou zijn om vluchten en daar heb ik helaas geen tijd voor. En je bent gewoon weer dood. Geen wapen is echt eigenlijk geen kill. Ja, als je geen wapen hebt, heb je vrij weinig kans om iets te behalen. Ik zie je zo terug bij het volgende part. En dan ben ik dan weer deze map eigenlijk ook gelijk... beginnen. Ik zit in Cthulhu Island. Dus het zal waarschijnlijk ook wel het laatste potje zijn. Ligt eraan hoe lang die duurt. Oh ja, dat is deze map. Laten we maar iets naar het midden gaan. We gaan weer voor armor. 3. En dan ja, ik ben benieuwd. 20 seconden tot het gevecht. Ik heb er zin in. Ik denk het laatste, of sowieso het ene laatste potje, dat weet ik nog niet. 24 players is een redelijk groot aantal. Dus net zag ik in een map van 16, dacht ik. Dan 5, 4, 3, 2, 1. In ieder geval iets. Shit, en dan moet ik hem natuurlijk wel raken. En ik ben weer dood. God. Dit is gewoon echt niet mijn game. Dit is waarschijnlijk de laatste. Ik ga nog één potje doen. Voor de zie, want ja. Ik heb niet echt succes gehad. Nog.
Even kijken, eentje die vrij snel begint. Want ik moet zo eten. Die is bijna, die zit vol. We zouden de Citadel kunnen doen, 16 players. Ja, doen we niet. Jullie zo terug als hij dan echt gaat brengen. En dan ben ik dan weer, ik ga gelijk weer voor de kit armor. Waarschijnlijk haal ik de kit helemaal nooit, want ja. Dan ben ik 9 van de 10 keer over dood. Ik zit precies aan de verkeerde kant. Ik moet dus eigenlijk wel naar het midden, want die kant, dat gaat hem niet worden, helaas. Dus ja. Tot nu toe ben ik iedere keer naar het midden gegaan en het is tot nu toe nog niet echt succesvol geweest. Ik heb 2 kills, dat is op zich voor mij niet heel slecht. In een paar potjes, dus daar ben ik wel blij mee. Zoals je kan zien, ik ben weer super noob. Nou ja, report teamers. Oh ja, ik ben geen teamer, dus daar heb ik gelukkig geen last van. God, sodemiet erop. Dan klik ik weer niet goed. Ja, 10 net gehad. Zit er hier nog ergens heen op die bergredding. Laten we gewoon hier kijken of... Daar kunnen we ook niet omhoog. Shit. Dat gaat dan gewoon niet worden hier omhoog klimmen. Nee, dat is zonde om mijn tijd om het te proberen. Ja, gewoon misschien zitten daar wel wat kisten. Daar zie ik een kist in de verte. Waarschijnlijk zal die al lang geleegd zijn. Maar je weet niet. Nee. Dat is niet heel verkeerd. Ik heb een nieuwe bogie. Ik heb mijn armor, heb ik. Dus dat is op zich niet slecht. Dit huisje moet ik eigenlijk even bekijken. Een inspectieronde. Zit hier ergens een chest? Nou, ik zal er wel een chest zitten. Ik zie hier geen chest. Ik ben nog met 12 players over. Daar zit de chest. Die zal sowieso al wel gelegen zijn. Maar ja, je weet niet. Nee, we hebben een stenen zwaard. Dat is super nice. We hebben full armor. En we kunnen nou eigenlijk wel een beetje gaan proberen te killen. Huppa. Dat is in ieder geval 1 kill. En dan komt eigenlijk gelijk bij de volgende. Ik hoop dat ik hem heel even kan wegrennen. En ik ben dood, helaas. Vond je deze video leuk? Ik vond hem op zich wel leuk. Volgens mij heb ik in totaal 3 kills gehaald. En natuurlijk altijd even een like achterlaten. Ben je nieuw op mijn kanaal? Abonneren kan natuurlijk ook. Dat is helemaal gratis. Ben je gelijk op de hoogte van een nieuwe video. En zie ik jullie graag morgen weer terug met een super vette video hier op Bangkok Games. Doei!